Welkom bij een nieuwe video van Wat Eet Je Dan Wel. Dit is een nieuw deel van Vegan in de Supermarkt, maar dan ietsje anders. Ik heb namelijk besteld bij Crisp en ik ga in deze video laten zien wat er allemaal in deze twee enorme dozen zit. Daar gaan we. Zo, ik heb deze doos eventjes als eerste voor me gezet. Ik ga die andere doos hierna doen. Ik ga je eerst vertellen wat Crisp is. Crisp is in 2018 gestart. Het is een online supermarkt en het is de eerste supermarkt in Nederland die alleen maar bestaat via een app. Dus via een app op je telefoon doe je de boodschappen en die worden vervolgens bij jou thuis bezorgd. Ook via de app kun je betalen. Dus alles is eigenlijk online. En zeker in deze tijd is dat natuurlijk ideaal. En ik had Crisp al een paar keer gezien. Ik had ook al een paar keer gekeken wat ze dan allemaal hebben. En het viel me op dat ze echt hele goede vegan producten hebben. Dus toen ik laatst in gesprek kwam met Crisp en zij mij aanboden om boodschappen te doen, zei ik natuurlijk gelijk ja, want ik dacht dat lijkt me echt helemaal te gek. Voor de duidelijkheid, ik word hier niet voor betaald en Crisp heeft mij ook niet gevraagd om deze video te maken. Maar ik vind het gewoon leuk om te laten zien wat ik allemaal heb gekregen en wat ze allemaal hebben aan veganistische producten, want het is echt bijzonder. Dus ik ga het jullie laten zien. Dit is de eerste doos. Bovenin zitten alle gekoelde producten apart, dus dat is wel handig. Ik heb gekocht zeekraal. Daar ben ik gewoon heel benieuwd naar. En zeker met het oog op de komende feestdagen wil ik daar een leuk feestelijk gerecht mee maken. Oesterzwammen. En die komen dan weer bij Groothandel Ruiken vandaan. Ja, dat is gewoon een lokale teler die dat heeft gemaakt. Kastanje champignons. En dan, ik had wel eens van het merk gehoord, maar ik ben het nog nooit tegengekomen. Meatless Farm. Vegan balletjes. En chicken nuggets. Deze ken ik ook niet. No fish fish sticks. Deze zijn trouwens sojavrij. Er wordt steeds meer aan mij gevraagd, wil je wat meer sojavrije producten laten zien? Want er zijn best wel veel mensen die een sojaallergie hebben. En dan is veganistisch best wel een uitdaging. Het is zeker te doen, dit soort producten. Maar ja, ik ben hier ook heel benieuwd naar. Ik heb gelukkig zelf geen sojaallergie, maar ik ga daar wat meer aandacht aan geven. En dan het product waar ik het meest blij mee ben van deze hele bestelling. Want ik ben hier al zo lang benieuwd naar. Zoveel mensen hebben mij hierover getipt. Maar ik wist nooit waar ik het kon kopen hier in Rotterdam. Wel online, maar het is er nooit van gekomen. Vegan worstenbroodjes. Oh my god. Deze heb ik zo lang niet gegeten. Natuurlijk als vegetariër al niet meer. En ik werd vegetariër toen ik 10 werd. Maar ik heb ze echt ooit een keer gegeten. En nu heb ik er vanmiddag al eentje op. En het is fantastisch. Het is echt zo goed als mensen mij hebben verteld. Het broodje is een beetje knapperig, maar zacht. En de vulling is gewoon net echt. En ja, ik ben helemaal verliefd op deze broodjes. En er zitten er 4 in. Ik heb er 8 besteld, maar die zijn heel snel op, kan ik je vertellen. Zo lekker. Dit is echt een aanrader. En als je gaat bestellen bij Crisp, worstenbroodjes is een must, gewoon als je vegan bent. En dan heb ik een linzencurry van Pompai. En dat ziet er ook echt super goed uit. Ga ik ook soldaat maken van de week en ik met een kopje soep of zo. En dan iets wat ik al eerder heb gegeten, maar ook zo lekker vind. Het is van Donnie Craves en dat zijn vegan roze koeken. Donnie Craves heeft mij dat wel eens gestuurd. Ik kan me herinneren 2 jaar geleden op Koningsdag. Toen kreeg ik oranje roze koeken, zeg maar. Oh, die waren zo lekker. En ik heb ze ook een paar keer gekocht bij Bagels & Beans To Go. Die verkoopt ze. Ik weet niet of de reguliere Bagels & Beans ze verkoopt, maar de Bagels & Beans To Go verkoopt deze. En ja, het zijn gewoon fantastische roze koeken. Ik ga er gewoon even eentje uithalen. Kijk nou hoe goed dit eruit ziet. Oh, het ruikt zo goed. Deze gaan we vanavond nog eraan, denk ik. En dan ook zo'n product wat ik ook heel graag had willen proberen, maar ik kan het gewoon niet vinden. Ik weet dat Willycroft Cheese in Amsterdam zit. Nou, ik woon in Rotterdam en ik kom momenteel helemaal niet in Amsterdam. Maar dat ze het ook sinds kort bij sommige Albert Heijn filialen verkopen. Hun kaas, vegan kaas. Maar ik ben het nog niet tegengekomen, dus ik was blij dat ik het nu mee kon bestellen. Dit is vegan feta. Dit is dus op basis van bonen, witte bonen. En hier ben ik zo benieuwd naar. Ja, het ziet er gewoon uit als feta. Als je niet beter weet, denk je dat het gewoon feta is. Ik ga het uiteraard allemaal proberen. Het is gewoon te veel om nu allemaal te proberen. Dus het wordt vervolgd of in een video, maar ik denk in een artikel met foto's en zo en een recensie. En dan, ook van Willycroft, heb ik This is not cheese sauce. Dit is een plant-based cheese en op basis van cashews en mosterd. Oh, dat klinkt heel goed. Dus zeker met de aankomende feestdagen is het natuurlijk fantastisch. Het is ook best nog wel lang houdbaar tot januari, eind januari zelfs volgend jaar. Gek idee, volgend jaar. Het is al december. The fuck. Wordt ook vervolgd wat ik daarvan vind. En dan heb ik nog een product van Willycroft. This is not cheese fondue. En het is gemaakt. Ook cashewnoten is de basis. Hele mooie huisstijl branding. Echt on point. Heel mooi. Ja, en dit is iets, koop ik gewoon normaal in de toko. Maar ik was gewoon heel erg benieuwd naar dit merk.
En het is echt een grote pot met miso. Miso is gefermenteerde sojabonenpasta. En dat klinkt niet zo lekker, maar ja, je kunt hier hele lekkere dingen mee maken. Miso, soep natuurlijk. En ik heb hier ook een hele lekkere mac and cheese van op de website staan. Je komt trouwens bij Crisp geen non-food artikelen tegen. Dus je kunt er niet bijvoorbeeld je wc-papier en je luchtverfrisser kopen of zo. Of je schoonmaakmiddel of je afwasmiddel. Het is puur eten. Het is puur vers, goed, kwalitatief eten. En drinken. Ik heb ook drinken. En dan kimchi. Heel benieuwd. Meestal bevat kimchi vis. Maar dit is dus helemaal vegan. En het ziet er echt heel goed uit. Ik hou ervan als potjes transparant zijn. Dat is deze. Dan zie je sowieso hoeveel je nog hebt. Maar het is ook zo van, je ziet gelijk hoe het eruit ziet. Dit zijn gefermenteerde groenten. Chinese kool, rettig, wortel, prei, shallot, knoflook, gember, mierikswortel, chilipeper, suikerzout. En een onuitspreekbare naam. Heel erg blij mee en ik ga het proberen. Dit waren de gekoelde producten. Die ga ik even gauw terugzetten in de koelkast. Be right back. Trouwens, ik bedenk me nu ineens, terwijl ik de spullen terug aan het zetten was in de koelkast. Die roze koeken hoeven natuurlijk helemaal niet per se in de koelkast. Maar, nou ja, ik weet ook niet waarom ik dat deed, maar bij deze. En dan de producten die niet in de koelkast hoeven. Dadels. Deze heb ik al eens eerder gehad. Dit zijn echt de beste dadels die ik tot nu toe ooit heb geprobeerd. Dit zijn dadels van Yogi en Youssef. En die hebben mij ook een keer dadels opgestuurd. Daar heb ik echt van genoten. Ik dacht, die moet ik weer hebben. Ze zijn een beetje crunchy-achtig. Ik vind deze dadels om te snacken vooral heel erg lekker. En dan heb ik ook nog een klein doosje. Ik weet eigenlijk niet of daar verschil tussen zit. Extra zachte karamelsmaak. En zo ervaarde ik dat ook. Deze dadels zijn gewoon net karamels. En dan helemaal als je ze met tahin vult. Of met pindakaas. Of amandelpasta. En dan met een amandel erin. Of een walnoot. En dan cacao eroverheen. Je begrijpt dat deze gaan ook niet lang mee. En dan heb ik ook allerlei drankjes besteld. Limo, biologische vruchtensiroop, appeldruif, citroen met ginger ale smaak. Dat klonk echt heel goed. Deze kun je wel in de reguliere supermarkten ook kopen. Ik heb deze wel eens op. Dit is biologische vlierbloesemsiroop. Heel lekker. En kombucha. Ik moest er heel erg aan wennen, maar hoe vaker ik het heb gedronken, hoe meer ik het ben gaan waarderen. En dit is gemaakt door Bob's Kombucha. En dit is kombucha met gember. En ja, ik ben dol op gember. Natuurlijk gebrouwen en vers. Ziet er echt heel goed uit. En dan heb ik nog twee blikjes. Dit is Dalston's Cherryade. Nou, ik vond het blikje alleen al heel cool eruit zien. Dit is Sweet and Sour Cherries. En, nou, dit blikje vond ik ook zo mooi. Dit komt uit Amsterdam en het is van brouwerij Troost Ginger Beer. Hoe cool is deze verpakking? Ik zou bijna de bovenkant er zo af willen halen en dan een pennenbakje gebruiken ofzo. Ik vind het echt heel mooi gedaan. En dan de tweede doos. Ik zie trouwens een pootafdruk van Noga, want die wilde hierop staan en die zakte er doorheen. Katten en dozen. Dit vond ik echt heel bijzonder klinken en ik hoop dat het lekker is. Oesterzwammen kroephoek. Heel benieuwd naar. Zeg ik het goed? Oesterzwammen kroephoek. Staat voor de grootste gedeelte uit oesterzwammen en champignons van Grow. Er staat ook het vegan logo op en ze zijn glutenvrij. En dan Dalicious cinnamon coconut dadelreepjes. Het bestaat gewoon alleen maar uit dadels. Kokos, zonnebloempitten en kaneel. Vier ingrediënten, that's it. En dan toch van die hele mooie stevige reepjes. En, ja, zo'n producten kan je wel overal kopen, maar ja, ik had het ook toevallig nodig. Amandelmeel. En dan, dit vond ik eigenlijk ook heel mooi. Dit is aan de Rozengracht. Urban Cacao, Amsterdam. Die hebben deze chocoladedrops gemaakt. Daar kun je dus van die lekkere chocolate chip muffins en zo mee maken. Ik heb even mijn telefoon erbij gepakt, want ik heb mijn bestelling erbij gepakt. Nou, dat ziet er ook echt heel goed uit. Je ziet het plaatje ervan, de prijs. Maar daar kan je er ook op klikken. Fles pompoen heb ik besteld. En dan zie je echt allerlei informatie over de herkomst. En dat is van het bedrijf Nature's Pride. Ja, ik vind dat echt heel goed in elkaar zitten, want dan zie je wie het heeft geleverd, zeg maar, wie het heeft ontwikkeld of geproduceerd. En dit is dus een flespompoen. En hier ga ik spaghetti mee maken. Nou ja, natuurlijk niet spaghetti zoals je het kent, maar daar kun je dus een soort plantaardige spaghetti mee maken. Dat heb ik al een keer gedaan. Dat ga ik gewoon nog een keer doen. Voor de feestdagen is dat natuurlijk hartstikke leuk. Vind het ook echt een mooie pompoen om te zien. Mooi formaat ook. En ik heb ook een aubergine besteld. En als je niet weet wat je ermee moet, dan kun je dus kijken. En er staat er een bijbehorend recept bij. Aubergine met miso glaze. Superleuk gedaan. Ziet er echt goed uit trouwens. Ik krijg er gewoon gelijk trek van. Ik was gewoon benieuwd naar de kwaliteit van de groente en fruit. Hoe dat geleverd wordt. Nou, dat is ook gewoon prima. Ik heb ook een courgette besteld. Het ziet er ook echt heel goed uit. En verder heb ik zoete aardappels besteld. Dit zijn Hoekse zoete aardappels. 1 kilo. Mooi verpakt in een papieren zak. Daar zitten dan zoete aardappels in. 1 kilo zoete aardappels.
Dit is een dadelbrood met walnoten. Ja, daar ben ik helemaal weg van. Dit soort dingen kun je ook vaak bij de Turkse supermarkt kopen. En de combinatie met dadel en walnoten, ja, dat vind ik echt heel erg lekker. Dus dit gaat ook niet heel lang overblijven, zeg maar. En dit bestaat dus gewoon voor 90% uit dadels en walnoten. Nu zijn er nog niet. Ik heb hier Drop. En dat is een hele zelfverzekerde fabrikant, want die schrijft: gefeliciteerd met de aankoop van de beste drop ooit. Nou, daar ben ik wel heel benieuwd naar natuurlijk. Klepper en klepper. De smaak is vol zoet. Ze hadden ook zout, maar ik ben niet zo dol. Die ga ik natuurlijk gelijk proberen. Ik ben een dropliefhebber. Ik ben benieuwd of ze mij kunnen verbazen hiermee. Oh, dit ruikt heel goed. Zo, ik heb dat met drop dat het water letterlijk in mijn mond stroomt. Zo gek. Dit hebben jullie dat ook. Maar ik heb het echt alleen bij drop. Ik voel nu gewoon water hier aan de binnenkant van mijn wangen komen. Ze zijn wel, ja, semi-hard. Ze zijn niet super zacht. Oh, dit doet me denken aan duimdrop. Heel vroeger, want je hebt ze nog wel hier en daar. Maar als je zo'n platte plak drop, kun je een soort staafje van afscheuren. En dat moet je dan op je duim leggen. En dan kun je dat zo op je duim zo opzuigen. Duimdrop. Kent iemand dat? Het ruikt ernaar. Oh, en het smaakt ernaar. Met liefde, zonder gluten en zonder gelatine. Goeie bite. Niet te hard, niet te zacht. Dit gaat ook niet heel lang mee. En dan, ik heb nu twee soorten granola. Althans, één muesli zie ik en één granola. Dit is de granola van Lisa's Choice. De Crunchy Oats Granola. Shockingly good. I see what you did there. Leuk. Overigens glutenvrij en ook 100% vegan en refined sugar free. Dus geen geraffineerde suikers. Jullie gaan nog zien wat ik hiervan vind uiteraard. En ik ga hem ook wel proberen in een What I Eat in the Day video. Ik denk morgen. Dan heb ik nog een muesli. Oh, deze ziet er mooi uit, zeg. De Ultimate Organic. Echt een flinke doos. Each spoonful is different. Nou, dat maakt me wel heel nieuwsgierig. Want iedere hap er anders gaat zijn. En van Root Health heb ik ook twee dranken. Zeker in deze tijd van het jaar ben ik dol op dingen als warme chocolademelk. En dit leek me super lekker. Dit is Chocolate Hazelnut Drink. Chocolade hazelnoot. Klinkt echt heel goed met een beetje sojaslagroom. En dan Dairy Free Oat Hot Choc. Haver chocolademelk. En dolp havermelk. Oké, en dan tahin. Normaal heb ik altijd vloeibare tahin uit de supermarkt. Maar ik was nou wel eens nieuwsgierig naar hoe ik nu de wat meer compacte tahin, wat ik daarvan vind. Van Terrasana. Die ga ik ook proberen. En dan, dit is een soort Nutella, stel ik mij zo voor. Ik ken het merk wel van vegan ijsjes bij onder andere Jumbo. Vol soja, glutenvrij, zonder palmolie. Smeerbare crème met hazelnoten, cacao en soja. Ik ga gewoon even ruiken hoe dat eruit. Ik ben heel benieuwd. Een lepeltje pakken. Dit is gewoon Nutella. Wow. Ja, dit is gewoon Nutella. Dit gaat niet heel lang mee. Echt heel lekker. En dan zijn we al aangekomen bij de laatste twee producten. Nou ja, al. Te kijken wat ik allemaal nog heb. Ik heb als laatste twee theesoorten gekocht van Ministry of Tea. En dat is Organic Sky High Tibetan Chai en Rooibos Pure and Simple. En ik ben eigenlijk gewoon gevallen voor de verpakking, laat ik eerlijk zijn. Moet ik zeggen dat ik echt dol ben op zowel chai als rooibos. Dit is de rooibos. En dit is de chai. En ik heb hier al één bakje van gedronken. De verpakking is al open. Ik was echt versteld over de verpakking. Hoe prachtig het eruit ziet. Hoe mooi ziet dit eruit. Het is toch een wijs leuk cadeautje ook gewoon. Sowieso vind ik dit allemaal echt wel cadeauwaardige producten hoor. Als je iemand blij wil maken, zeker een veganist, dan moet je bij Crisp zijn. En nogmaals, ik word hier niet voor betaald. Maar ik ben oprecht onder de indruk van het assortiment van Crisp. En ook de manier, het voelt heel erg sympathiek allemaal natuurlijk, omdat ik het heb gekregen. Thanks Crisp. Maar gewoon überhaupt als klant ga ik hier ook zeker blijven winkelen. Want je wordt helemaal op de hoogte gehouden van je bestelling. Van stap tot stap. Je krijgt hem de ochtend van de dag dat de bestelling wordt bezorgd die je zelf mag kiezen. Krijg je een WhatsApp berichtje met een tijdsvak waarin je je bestelling kunt verwachten. En dan vervolgens een uur voordat de bezorger komt, krijg je een track and trace linkje. En daarmee kun je helemaal zien op een kaart waar jouw bezorger dan is. En hoeveel stops die nog heeft voor jou. En in deze tijden van corona vragen ze je ook van tevoren of jij afstand wil houden. Dat deed de bezorger ook. Die zette voor mij die dozen op een sportiek en deed een stap achteruit en
Ja, dat vond ik heel netjes. Ik ben gewoon heel erg tevreden. Alles is super netjes verpakt. Mooie dozen ook. Stevige dozen, herbruikbare dozen. Dus ze kunnen ook opgevouwen worden. Dus die kun je ook weer gebruiken als je eventueel gaat verhuizen of zo. Dus ja, al met al ben ik heel erg tevreden over Crisp. En ik vind het ook heel erg leuk dat ik jullie een code mag geven. Waar je bij je eerste bestelling 10 euro korting krijgt. En die code, die weet ik even niet uit mijn hoofd. Maar die komt hier in beeld. En die zal ik hieronder in de beschrijving plaatsen. Nou, ik hoop dat je deze shoplog leuk vond. Ik ga alles nog uitwerken en op Wat Eet Je Dan Wel zetten. Zodat je dan naderhand ook ziet wat ik bijvoorbeeld hiervan vond. En een fotootje ervan. Hoe het er dan uitziet in de glas en zo. Dus ja, ik vond het heel erg leuk om te testen allemaal. En om deze video te maken. En ik zou zeggen, bedankt weer voor het kijken. Vergeet niet een duimpje omhoog te geven. Daarmee zou je me echt helpen. En ben je nog niet geabonneerd, doe dat alsjeblieft ook. Want dat helpt mij ook enorm. En dan zou ik zeggen, tot de volgende video. Doeg!